Het wordt steeds minder, wat zenuwen. Nee hoor? Nee. Als ze de finale halen, dan hebben we al de trainer prijs. Dan mag ik geluk spreken. Nou, dat maakt toen nou dus. Ja! Ja, kladden. We hebben zelfs wat rusten erin. Maar toen ze dus door de streep kwamen goud, toen hebben we de handen mee. Toen is het niet meer. Toen was ik verbaasd. Dat ze zo dat flekte. Toen werd ik door dat wat rustiger. Ja, zit in de finale! Ja! Paken, zou rustig winnen, joh, ik weet niet. Nee, dat is zo. Maar ja, wij winnen de finale al. En ik ben blij dat ik er een mooi maatje maak. Dat wij het een mooi maatje maken. Ja. Nou, ik had sowieso, was het voor mij natuurlijk best wel de Spelen, er kwam sowieso op dat moment heel erg veel op me af. Maar ik wist wel dat Paak en Beppe natuurlijk voor de tv zaten. Dus, maar ik wist helemaal niet dat jullie daar waren. Dus ik had echt, nee ja, het is wel heel mooi om dan uiteindelijk achteraf terug te zien hoe Paak en Beppe dat uiteindelijk beleefd hebben. Dat vergeet je nooit meer dan. Daar is het startskot. De stad gaat west. En de stad is goed van Suzanne Schulting, want ze keert van 3 naar 12. Die ene die wil gelijk het tempo eruit halen, hè? Dus remmen. Die bevalt me niet zo goed. Kijk, en dat vindt Suzanne niet goed genoeg. We hebben hier, by the way, live verslaggeving van Jan Schulting. Een heel belangrijk moment. Suzanne die wil doorgaans wel hoog tempo. Het zit wel net zo bij Beppe, maar waar weet kind het? Waar weet is zelfs goud mogelijk? Nog altijd nog 12 ronden te gaan. Maar ik weet hier ook mijn snelste rondetijden die ik ooit heb gereden op een 1000 meter. Dus dat verraste die Koreanen waarschijnlijk ook. Nog 1 ronde te gaan van Suzanne Schulting. Pakt zij dan goud? In het ingaan van de laatste ronde wist het eigenlijk al dat het binnen ging misschien. Nee, laatste bocht pas. Dat zou het wezen. Dat zou Sama kennen. Dat is een tikkie. Suzanne Schulting gaat goud winnen. En de Koreaan nu. En Schulting komt als eerste door de finish. Het is goud van Suzanne Schulting. Waar hier dit nog? Waar je schokken de zenuwen niet meer op de rollen van Suzanne Schulting. Die lult het haast net. Dat is mooi, dat is mooi. Net iedereen die dacht dat ze goud hadden zo op het 200 meter. Dat ze het verzinnen. Zo, daar komt de vlaag, hoor. Ja, de vlaag, hoppala.